is alweer iets gezelliger dan de eerste. Dus we zien daar een stijgende lijn in. En binnenkort gaan we nader werken aan de communicatie met Slaal en Brabant. Zodat we zeker weten dat we hier binnenkort elke zondag, hoeveel? 1500, hè? Dat is even. Ik heb maar 1400 stoelen. 1400 mensen binnen. Maar jullie zijn hier en dat is heel tof. En daarvoor hartelijk dank. En zelfs trouw publiek. En ook dat trouwe publiek natuurlijk dank voor de loyaliteit. Er zijn dichters die niet eens hoeven slemmen. En die zijn toch hier vandaag. Dus ja, hulde gewoon jongens. En zo gaat dat groeien. En natuurlijk, de onverbindelijke jury is weer paraat. De genadeloze, nooit een hand over het hart strijkende, onwrikbare jury. Onder het voorzitterschap van Tom Wolf. Ja, geef hem maar een applaus hoor. Want nu, straks doe je het niet meer. Hè. Als die heeft gesproken, zeg je ja, daar, Tom. Tot de volgende keer. En aan zijn zijde ons gastjurylid voor vandaag, Pandora. En als derde vaste jurylid, hè, of ja, vaste jurylid, als de zo nodig vaste jurylid, de directeur van dit genadeloos mooie pand, de Kragador, geef hem een applaus, waar ik platen kan. Ja. Nou jongens, ja, we weten het, hè. Nou, we gaan gewoon beginnen. Iedere dichter, 2 keer 4 minuten, zijn we allemaal present? Ja, hè? Ja, we zijn allemaal present. Eldik, jij weet niet hoe het gaat, hè? Ja jongens, we hadden 2 uitvallers. Dat is jammer dan, want mij is net de laatste week. Roop moest uitvallen. En ACG moest uitvallen, dus ik heel druk in de weer. En nou, toen had ik een 5e dichter en toen moest ik er nog 1. En toen mailde ik de ene en dat reageerde een beetje traag. Toen mailde ik die andere en, toen reageerden ze allebei tegelijk. Dus we hebben vandaag 7 dichters in plaats van 6. Ja. Dus dat is wel leuk. Dan heb je de 7 voor de gratis intreeprijs van 6. Dat is altijd mooi meegedaan. Dus de dichters die nog niet weten hoe het gaat, hè, iedere dichter 2 keer 4 minuten. En we letten, ja, we staan niet heel strak op de tijd, maar ze moeten er geen 5 worden en zeker geen 6. Want dan word je toch echt op afgerekend. En nou ja, dan zal de jury 2 mensen doorsturen naar de laatste ronde. En het publiek, jullie mogen allemaal stemmen jongens, ook de dichters mogen stemmen. Je mag op jezelf stemmen, je mag op elkaar stemmen, noem maar wat. Het publiek stuurt ook een winnaar door naar de finale ronde. En daar blijft er uiteindelijk toch maar 1 van over. Dus als je op jezelf hebt gestemd en je bent heel slecht, dan kom je nog in de finale ronde. Maar ja, word je toch niet de eerste. En dat is een mooi systeem, hè? Ja, dat is een mooi systeem, want we staan straks alleen de beste in de jaarfinale. Oké, zijn jullie klaar voor? Ja, hè? Zijn jullie klaar voor? Hey, dat is mooi, heel hard jongens, even voor de film. Staat de applausmachine aan? Kijk, daar gaan we. Jongens, ik trek een naam uit de hoed. En de hoed kennen we allemaal. Wie kent de hoed nog niet? Even vingers in de lucht. Wie kent de hoed nog niet? Volk, maar jij kent de hoed wel. Nee, dit is de hoed van oma Cor. Oma Cor is de oma van mevrouw. En oma Cor is dood, maar oma Cor was een geweldig mens. En er zit nog een heleboel goede vibes in die hoed. Dus daarom gebruiken we die hoed altijd. De hoed van oma Cor. Zo trekken we een random order. En ja, ik weet niet of hij er klaar voor is. Hij stond al een keer op Slammersfoort, jongens. En ja, had pech, want hij zei, ja, ik had het beste voor de tweede ronde bewaard. Maar ja, dan lacht hij er enkel uit. Ja, godverdomme, zei hij toen ook. Maar goed, hij werd geboren. Hij is nog niet dood. Sterker nog, hij leeft. Op het snijvlak tussen beeldgekte en taalverslaving onder een ongekamde haardos van tussen de kieren en nooit zonder reden, tenzij daar reden voor is. Maarten leeft, want postzegelverzamelaars zijn er al genoeg. Nou, dat is een hele mooie bio, hè? Toch? We gaan kijken of de poëzie insgelijks zo vindingrijk is. Geef hem een hartelijk applaus uit Amersfoort, Maarten Schenk. Ja! Ik ben best realistisch voor een fantast. Ik ben best menselijk voor een buitenaards wezen. Ik ben best slim voor een debiel. Ik ben best normaal voor een neuroot. Ik ben best optimistisch voor een pessimist. Ik ben best nuchter voor een junkie. Ik ben best rijk voor een sloeper. Integer voor een klootzak. Sociaal voor een egoïst. Hetero
voor een homo sapien. Ik ben best creatief voor een administratief medewerker. De wens van een dichter. Ik wil dat je aan mijn kant staat, aan de andere kant van de straat. Ik wil dat je vecht voor me. En dan wil ik voor meer gevolgen opdraaien dan logisch is. Want niemand ziet het. Een kameraad, een lege fles, inderdaad een betekenis. Ja, je bent mijn vriend voor altijd. Ook al is het niet wederzijds. Bepaling. Mocht ik niet natuurlijk sterven, zal ik natuurlijk alsnog dood zijn. Want natuurlijk gaat men dood, soms onnatuurlijk. En niemand sprak mijn taal toen ik niet spreken wou, maar dat zegt niks. Met creativiteit erbij. Deze wereld heeft creativiteit nodig, gedoseerd en gedrogeerd. Overmeesterd, overmand, overstemd. Als ik deel wat ik weet, dan deel ik meer dan ik weet. De een noemt het bovenzintuigelijk, de ander LSD. Ik heb het in elk geval overleefd, alle aanslagen op tv. Ja, ik wil. Ik wil neuken met een wijf met siliconen tieten in het midden van een kring masturberende lilliputters. Nou, maar schenk. Oh, ik zat nog op de tijd te letten, maar je was al heel snel klaar, Maarten. En deed je dat in Amersfoort ook? Nee, ja, toen ging je over de tijd, hè? Ik had het ook heel langzaam kunnen zeggen. Hè? Ik had het ook heel langzaam in gedragen kunnen. Dat doen wij ook wel eens, als we niet meer weten. Gaan we langzaam praten en zo. Nee, maar nee, is goed, toch? Maar ja, Maarten Schenk, dames en heren, ik ben helemaal perplex. Ik was helemaal nog niet klaar en ik kwam nog niet voorbereid op de hoed. En ik ga Mike vragen of hij een andere trek uit doet. Nou, ging best goed toch? Was je zenuwachtig? Eigenlijk wel. Ja, hè? Ah, je hebt nog een rol. Gozer. De kop is straf, Maarten. Ik vond het goed hoor. Hé, hey, dat zijn er twee, Mike. Links en rechts. Ja, voor de kijkers. Oh ja, ik heb geen video. Oh ja! Want zij kunnen niet printen. Nu weten jullie het al. Hè? Wie het is. En, maar ze zei, ja, ik heb geen bio, hier heb je een gedicht. En dat is wel heel tof. De werkelijk ultieme. De leukste, de liefste, de beste, de knapste, de fijnste, de mooiste, de netste, de rapste, de zachtste en de lekkerste, grootste en oprecht, zo aardig, gezellig, ruimdenkend en echt. Want heeft zijn hekel aan valse bescheiden. Verder afkomstig uit Leeuwendorp, Zeeland, schrijf altijd en overal, vol poëzie en proza aan de schrijversvakschool in Amsterdam. Haar naam Loes Vlaming, geef haar een applaus. Woe! Wel eens tussen dichter gezeten en ze horen praten. Of er iets te zeggen hebben, iets na willen laten. Kennis vereren breder, oh, maar wie leest hem? De mensheid bestaat 4 miljoen jaar en de gelezen dichters de laatste 50. En wie wat wil nalaten, sluit zijn ogen. De realiteit is het nu en soms even iemand raken. En ze zei zelfs lief in de naïviteit. Het sonnette meisje, de light verse jongen. En mijn levenswijsheid, de geladeerde opa. De cryptische of voldane arrogant. De wijdarmige slemmer en de viooltjes lieve grootmoeder. Maar wie denken ze te zijn als ze afgeven op diegene die er niet is? En met zelfhanige zelfoverschatting dringen ze aan op nog een keer. En dan hoef ik niet zo nodig. Ik heb niets te zeggen, niets aan hen.
Misschien in jou als je wilt. Maar niemand hoeft te luisteren. Want ik ben een schrijf voor mezelf. Als een innerlijke drang naar mezelf begrijpen. Een zelfbevrediging die niemand meebeleeft. En klap me niet. Want ik heb geen boodschap. En gelukkig dat jullie het inderdaad er niet doen. Het is heel anders. Om alles wat er nooit zal zijn. Om een streep zonder afscheid. Een dag zoals ooit. Een moment als een bijtende zweep. En jij als een mispel. Met een schil. Verleidelijk gaaf, maar rottend aan de binnenkant. En blind proef ik de zoetheid. En zuig aan je klokhuis dat zuur is. En ik weet dat als ik ooit toch die stap weer zet, dat ik weer... En ik ben niet ontevreden, maar ik wil weer een slag. En dan loop ik weer, en dan jaag ik weer, en dan ga ik weer. En ik vreet mensen zuigen aan ieder lief woord, aarzelend omhels ik je aandacht. Want de tijd van dood duurt te lang. En soms leef ik net zo troebel als windbier, hukker stil naar goudgeel het eikenvaten, want de fles is leeg en 17e liter is weinig. En als ik s'nachts wakker schrik van semi-geilheid, platter dan mijn wielbuis, verlangend naar een fluitend testbeeld, goedenacht vrienden of sneeuw met keihard ruis, dan heeft Bastet gelijk. Dan is de beste plek de rand van de dood. En als je de volgende dag dan terugkeert, dan weet je dat het leven beter was toen het slecht had. Die laatste regel is uit een novellenbundel van Frédéric Bastet. Het is de stoptrein. Met zo weinig. Alleen gelaten. Een trap. Met mensen, straten, een station, een aai, een glimlach en dan verlaten warm. Nagebleven dat moment van huid en lakens, woorden die te laat. En toch voor mij, wat zeg ik al, dat was een streling die je nagaf. Ik dank jullie wel. Hallo, Loes. Super. Ja, mooi. En Loes benutte de tijd. Goed. Iets beter. We hadden nog een kleintje uit kunnen persen. Loes, daarvoor wil jij een naam uit de hoed trekken. Voor mij? Nee. Mag wel hoor, deelnemen. Je mag ook jezelf trekken. Ja, ik ben benieuwd. Nou, voor. Ik mag hem lezen. Dat weet je wel, hè. Ja, hey, nou, dit is dan de zesde of de zevende dichter, net wat je wil. En ja, dat is wonderbaarlijk, want ik heb deze man even gecheckt op internet. Want niemand kent hem, denk ik. Hey, maar deze man speelde al in de 70s. Van de vorige eeuw, de 70s. In de Juice. En dan al in 1980 twee LP's op met Fogo en The Secret Meeting. Wie kent ze niet? Fogo in the Secret Meeting. En ze hadden ook een hit, jongens, zei je. En het stond zelfs in top op in de top 50. En de hit was New Shoes. En ik ga hem opzoeken, want ik ben hartstikke benieuwd. Daarna, jongens, een en al muzikale escapades in wisselende bezettingen. En toerde door heel Europa. Hij schrijft ook nog theatervoorstellingen, gedichten. En ik zag dat hij op Festina Lente stond. Zie je, weet jij dat, toevallig, Pom? Dat moet jij toch weten, jij volgt dat Festina podium. Succesvol op Festina Lente stond. Geef hem een heel hartelijk applaus. Melvin van Eldik. Woe! 1000 punten. Ingeluist weerzien. Na 30 jaar woon ik weer in de oude flat. De tijd glijdt er op een herinnering die blijft, die schrijft en drijft naar de herfst van mijn leven.
Vanuit het bed in mijn jongenskamertje zie ik nog steeds de plek waar de dood jou te vroeg riep en jij daar plotseling lag. Het leek alsof jij sliep met één hand in je nek. Ik zei, pa, sta op, doe niet zo gek. Maar de vlek van verdriet wilde nooit meer verdwijnen. Grauw-grijs tabernakel aan lichtblauwe badkamermuur bewaart geduldig jouw reliquieën. Wit ivoren flesje Old Spice, gevuld met gedachten aan het zachte scheren in soberheid. De plukjes haar in de plastic kan, de kruin crescendo ontvallen, verborgen eens de zorgen onder weelderige golven. De verfloze scheerkwast gebarsten eeuwig diepe zucht. En sinds kort zie ik je ingelijst op mijn nachtkastje staan. Pak ik je soms op en spiegel mijzelf in het glas. Zie ons samen als twee oude vrienden weer bij elkaar. Ik al wat ouder dan jij, papa. In de glazen vitrine bewaakt de mondharmonica een van jouw laatste ademstoten. Nat King Cole's Unforgettable. Ontastbaar, tijdloos, chromatisch geblazen goud. Vanaf winter 1963, wij kinderen van huis en west, schaatsen op vieze doorlopers over wit bespiegelde straten, in een schijnsel van treurig lantaarnlicht, de invallende duisternis snijdend, tikt de bejaarde pendule nog steeds mee, in de maat van de ballade der wisselende seizoenen, op dezelfde plek, naast de groendieg zwart-wit tv, de jaren ongemerkt voorbijgaand, tot de dag waarop de vlek voor altijd verdwenen zal zijn en ik voor jou op de honergromatinette de last post zal blazen. Grasduinen langs de trekvaart. Dag mevrouw met de rode krullen, met het mooie bezweten aristocratisch gezicht. Wacht eens, stop toch, loop niet door, reen verder. Staakt het getrim en getrain, beëindig het gedraaf. Dan onderneem ik de afstap van mijn fiets met het versleten zadel. Met het ijzeren werk dat al lang niet meer geschikt is voor een huilende zakkie. Of als stadspoortsleutel van Calais. Wacht eens, stop toch. Dan vlijen wij ons neer in het Bermse gras. Zal ik u bejubelen tussen zuring en boterbloem met mijn gouden korenaar. Duizenden 17-jarige lichtblauwe lieve heersbeestjes zullen uit het niets verschijnen en ons omstrengelen aanmoedigen. Ik zal Dos Gardenias voor u gaan zingen boven uw lief sproetelig buikje. Wees niet bevreesd en sta mij toe mijn gretige ongeduldige vingers te laten dansen. Te laten dansen met het elastiek van uw groene Lacoste-krokodil. De begrenzing waar de ontspanning reeds is neergedaald en zo mij de toegang verschaft tot uw delta van ongebreideldheid. En als de zon haar hoogste stand heeft bereikt, de belammerde wolken boven ons glimlachend verder zullen drijven, zult u in opperste tevredenheid opmerken. Het was weer een lange, hete zomer. Dank u. Nou jongens, zijn er toch wel exact 4 minuten, hé. Ja, hè? Zit je ook de tijd bij te houden? Hè? Jij wist toch niks van die 4 minuten? Nee, hè? Nee, nee, kijk eens. Maar ik dacht, dus ik hoorde het net, ik denk, nou, pas ik even. Is dat de vorm of niet? He? Check hem ook even jongens, want de man heeft heel veel gedaan. We hebben Melvin van Eldik.nl, hè, was het, hè? Ja. Oh, toch? En, ja, wat wou ik even zeggen tussendoor jongens, een huidige mededeling, want jullie hebben allemaal geen reiskostendeclaratieformulier bij je, nu, hè? Dus, nou, mij kan ook niet printen nu. Dus, maar we hebben jullie het allemaal toegestuurd en jullie hebben het allemaal op de mail, wel als pdf, hè? Dus vul dat gewoon in en stuur dat op naar mij. Dan vul je postbank of je rekeningnummer in en dan stort hij dat. Ja, is dat chill? Voor jullie? Ja, hè? Ja, jongens. Als je het niet moet nemen. Ja. Lukt dat wel? Invullen op de pc, zo'n pdf? Wie dat niet lukt, die moet me maar even mailen, ja?
stuur ik het per post. Dat kan ook nog. En eventueel per duif. Pop, ga jij naam uit de hoed halen voor mij? Onverbindelijke. Nou, moet je niet. Weet jullie toch? Oh, Mauwe. Oh ja, deze man is er helemaal niet, hè? Nee. Nee, hij is er niet. Komt hij nu net binnen? Wie is dat? Is dat Alex Franken? Nee, ook niet. Nee, hè? Hé, hey, ga zitten, man. Nee. Maar hij is ook te dicht in niet, dus hij is er niet. Nee. Skint. Skint heb ik nog niet gezien. Steve. Steve is er niet, dus we zijn toch met z'n zessen. Dat is de zesde of zevende dichter, die dan vage Engelsman. Goed. Ja. Hij doet het ook in het Engels. Dan zei Pom, daar snap ik nooit geen ene regel van. Ik zeg, nou, dan heb je mooi de eerste regel voor je juryrapport. Ja, jammer dat hij het Engels doet. Ik snap er nooit geen ene regel van. Hè. Ja, deze man, die kennen we allemaal, jongens, want die terroriseert het podium al jaren. En hij heeft een beeld gestuurd. Hij is 43 jaar, heeft een nieuwe relatie, is net weer begonnen met schrijven, oude gedichten in een nieuw en onherkenbaar jasje. Opgefriste performance! Hij doet geheel zijn eigen ding op het podium, kleedt zijn gedichten nog steeds aan met percussie. Ja, dan weten we het al een beetje, hè? Waar mogelijk en passend in is ontzettend. Mijzelf. En ontdekt hierover elke keer meer en wie niet, en dat doet heel geen zeer. Geef hem een heel hard applaus. Volg mij van de Suis. Van de Suis. Volg mij, wat zeg ik toch? Wat zei je? Hij zegt Volg mij zich hierbij, hij zit er gewoon aan de. Volg mij, Volg mij, Suis. Ja. Met deze weer deze. Ja, dat is ook wel. Een klein beetje meer die kant op gaan. Hij zit een al. Beetje op het podium, hij zit een beetje voor het podium. Volg mij. Ja, solo. We gaan gewoon even zo. Juist. Check, check, check. Oké, als je begint gaat het in. Mooi. Ja. Zoektocht. Iedereen die een partner heeft, kent deze gesprekken. Samen in de auto naar een onbekende bestemming. Gezellig. De volgende weg moeten we naar rechts. Wat was er? Waarom ging die naar rechts? Ik zeg het je toch, deze weg is niet de volgende. Het was de eerste. Nee, die weg die nou komt, dat is de volgende. Nee, dat is de daaropvolgende. Nee, dit is de volgende, ik weet het zeker. De vorige was de eerste, nu zijn wij de tweede en dat is de volgende. Dus jij vindt de eerste weg niet de volgende weg. Jawel dan, zeg maar. Moet ik terug naar de vorige en dan de eerste weg naar rechts en dan ga ik daar linksaf? Of draai ik ons om en ga ik links bij de volgende? Je bedoelt de eerstvolgende, zoals je dat zei. Nou, ik kan je niet meer volgen, maar doe maar wat je denkt. Nou, om maar eens even luchtig te beginnen. Ik heb een oud liedje uit de kast getrokken. Het heet Asperger is geen groente, maar deze keer de 2008 versie. Want ik heb nog steeds Asperger. Dus ook in 2008. En liefje, wil je bij me zijn? Doe je dan een spelletje met mij? Trek jij ons hoge gordijn op als ik even niet meer blij ben of vrij? Niemand die het snapt, niemand die begrijpt, niemand die weet waar ik het over heb. Want ik lijk zo gewoon iets wat vreemd maar gerijmd. Je moest eens weten hoe dat vroeger was. Sociale interactie was er niet, is er niet. Maar ik denk, kan niet zien, kan niet voelen. Ik vergeet non-verbale taal, waardoor er niets is. Geen reactie, slechts een bonk met mijn hoofd tegen stoelen.
is dit nou een afspraak of is het een suggestie? Altijd weer die vraag, altijd verder lijken. Krijg ik nu mijn zin? Of moet ik mij aanpassen aan jouw ding? Want ik ben de spul, er staat een muur om me heen met een gouden deur. Alles wat ik deed, was zoeken naar jou. Ben jij diegene van wie ik hou? Dan mag jij naar binnen, dan mag jij genieten. Jij lekker ding, met je sleutel kom je binnen, anders onder geen beding. Maar ik heb je gevonden, en bij jou kom ik thuis. Het is toch geen groente? Oeh! Volkmaar! Ja jongens, en, ja, dat is een beetje je comeback, hè, Volkmaar. Want je bent wel naar uitgelegen, hè? Ja, geweldig. Kun jij nog één keer vertellen hoe dat ook weer zit met het aantal iedere tweede ronde en wie kiest wat enzovoort? Ja, dat weet jij, hè? Ja, jongens, je krijgt twee rondes, hè? Van 4 minuten. Volkmaar die heeft een tweede ronde bovendien van 3 minuten 45. Hè, want dat was nu 15 seconden heel veel de tijd. Nee, dicht heeft gewoon twee rondes, jongens, 4 minuten. En dan kiest de jury kiest twee mensen die doorgaan naar de finale ronde. En het publiek kiest één persoon die zich daarbij mag voegen. En nou, die gaan nog iedere 5 minuten, hè, iedere 5 minuten. En daarvan kiest de jury 1 uiteindelijke winnaar. En die gaat naar de jaarfinale en zo komen wij op 11 jaarfinalisten. Ja. En in de jaarfinale wordt er... Het leuke is natuurlijk dat in de jaarfinale geen omhooggejubelde publiekswinnaars kunnen staan. Want zelfs al komt er een publiekswinnaar na de finale ronde, dan wordt het toch hardweg afgerekend door de jury. En, dus zelfs de publiek weer in de jaarfinale zal een ware dichter zijn. Dus dat is wel een leuk systeem, heb ik mij bedacht. Ja, echt. Zegt het voort en zo. En dat ga ik allemaal niet lezen, jongens, want als, ik zeg stuur mij een bio en dan kort humoristische highlights. En ik heb wel ingekort, hè? Dat was gewoon 4 A4'tjes, deze bio. Dat was 4 A4'tjes, ja, maar er was nog 3 blaadjes. Boulet, moet je lachen, hè? Ja. Punt 10 of zo. Maar ja, ik vind hem een geweldig dichter en ja, leuk van die bio. Even dan wat de Volkskrant zegt, jongens. Een verrukkelijke illusie. We gaan het beleven. Erwin Mulder, bedankt voor je bio, Erwin. Ik kan het lezen. Is dat nou? Geef me een applaus, Erwin Mulder. Gewoon een hele goede dichter, jongens. Gewoon heel tof dat hij hier is. Woe! Het leven. Het leven is mij te zweverig. Vuile realist. Vieze driedimensionaal denken. Stomme penis houden. Wat ik bedoel, kijk uit je doppen, bejaarde klootzak. Luister eens even, op scheppertje, op zweetvoeten. Het was heus niet altijd even gemakkelijk in de hel, maar het was allemaal nog beter dan hier een beetje met jou staan te filosoferen. Ik verval tot stof uit vervelen. Ik word verzwalligd door deze sleur. Of bent u, jongeman, soms het kruis dat ik moet dragen? Bent u me toegewezen? Want dan ben ik liever drager van de last die ik zelf ben. Oftewel sterven in de derde naval. Zeg meneer, kunt u ook mediteren zonder te lullen? En ga terug naar die vurige oven waar u vandaan komt. Ik ben een atletisch type en goed in balsport. Jongen, ik vind het eerlijk gezegd nogal intimiderend mij zo te confronteren met de leegte van je bestaan. Ga heen, jongeman. Er is een wereldwijde behoefte aan flauwekul. Er is genoeg voor je te doen.
Ik ben toe aan een jointje, een borrel, een ongeluk of een sterfgeval. Een ruzie met mijn vriendin. Ik vond het juist behoorlijk intensief, meneer. De mens. Kijk, daar heb je weer zo'n mens, ronkend van de slaap, volgepropt met kennis. Een slapende robot, zoals een miljoenen rondlopen, toen en nu. Geïndoctrineerd tot een absolute gehoorzaamheid. Wat de maatschappij van hem verlangt, dat doet hij. Een wezen, zonder een grijntje innerlijke vrijheid. Een volgeling, gedreven tot instincten, gedreven tot dwangmatig handelen. Zich totaal niet bewust van de gevolgen. Zaad, onbewust geproduceerd, nu tot leven. Een arme, naïeve, onbezonde sukkel die achter zijn gedachten aanrent, zonder er ooit bij eentje stil te staan. Een wild geworden kleiburger, een onbewuste vrucht. Kijk, het is te hopen dat hij iets te verbergen heeft. Jantje. Vrij gezellig mee, Jantje. Jantje, kom aan tafel, Jantje. Hé, Jantje, ga mee naar de orgie. Dan zie je het eindstadium van de resolutie. Lonkwijs afspreken of zwijg, Jantje. Oh, Jantje, ik draag zoveel van jou met me mee. Kom op, Jantje, wat lig je daar te doen in het stof, vlegelidioot? Verrijs, Jantje. Relax, Jantje, je hoeft je niet te haasten, Jantje. Je uiteindelijke bestemming is het kerkhof, Jantje. Je bent er al, Jantje. Laat je niet vormgeven, Jantje. Vul niemand in, Jantje. Doorzie jezelf, Jantje. Doorzie de ander, Jantje. Werk hard, Jantje. Geloof in jezelf, Jantje. Hou van alle mensen, Jantje. Hou desnood van jezelf, Jantje. Laat het gebeuren, Jantje. Dwing het niet, Jantje. Blijf niet plakken in symbolen, Jantje. Moet je eens in de spiegel kijken, Jantje. Durf je dat nog? Hé, hey, Jantje. Waarom sluit je eigenlijk niet aan bij een van de bestaande wereldgodsdiensten? Trek je eigen twijfels een twijfel, Jantje. Er zit meer in ons hoofd dan ons is beloofd, Jantje. Laat je niet verneuken door jezelf, Jantje. Je hoeft je niet te haasten, Jantje. Je bent er al, Jantje. Je bestaat al, Jantje. Je bent reeds het geval. Ik zat met rustig te bedaren, tot jij begon te zeuren over hoeveel je wel niet van me houdt. Lieve schat, dat weet ik. Heus niets ontgaat mij. Nog meer tijd? Een paar seconden. Bij dit dieet mag je zoveel roken als je wil. Thanks, ja, jongens, laatste naam uit Oost. De man waar jullie allemaal voor aan het huiveren waren, net buiten op de brug, ik zag het wel. Ze zei, oh, maar ik kan niet mee. Hij is daar niet mee, collega. Ik heb een sms'je. Want deze man is zomaar, zeg, een vuurspuwende woordspuger of een vuurspuwende woordspreker of een... Van alles, sinds een paar maanden mag hij zich ook antropoloog noemen. Hé, hey, gozer, afgestudeerd? Ja, hè? Mooi zo. Kun jij niet wat terug gaan doen, hè, voor de samenleving? Nee. Toch? Wat doet een antropoloog voor de samenleving? Niks. Nee. Maar het zal niet lang meer duren voordat daar de titel filmacteur bij komt. Want hij speelt dan in een Sloveense film de rol van een zwijgende circusartiest. Gelukkig maar, want hij sprak geen Sloveens. En vandaag zal hij ons zeker een niet houden. Geef hem een hartelijk applaus, dames en heren. David Boulay. Ja, dames en heren, leuk. Genieten jullie ook zo van die kredietcrisis? Mooi. Ik wel. Het is toch een prachtig ding, hè, die welvaart. Vooral als je niks hebt. Nou, het agiteren, consumeren, profiteren van de welstand zonder in het medeleven door te stromen naar de kwelstand. Je te laven door te draven, veel verwijten, stil verbijtend in de psyche blijven graven, je is onderscheidend. Te veel geven blijven streven, is bevroedend of vermoedend, ontevreden met het leven, niks te lachen, veel te woedend, toch niet kiezen, je verliezen, raken, klappen, leven in de relstand. Daarom slapen je vergapen naar je twijfel over zelfkant. Vervreemd, ontheemd, ontneemt je de lust tot verder denken. Blijven klagen, gunsten vragen, geven weer, presenteren, pijn is niet te dragen en kom morgen weer. Ja, ik was wat verlaat. Klopt, ik heb een wat ambivalente houding met het ochtendgloren. Je staat nog overeind als een van de laatste, badend in het moment. In de ochtendzon geen spoor meer van de nacht.
Vind jij het ook zo tof om balansje te spelen? Verhoedend in de aarde, ondertussen nog een dansje. En ach, we nemen nog een slok, een snuif. We breken nog een pil, want we gaan weer lekker los. In een op elkanders mooie veren. In een leven dat je zelf niet koos. Denkend de ander te kunnen leren hoe jij het leven ziet. Je waant de wereld aan je voeten. Zonder te beseffen dat de laatste niet altijd de slimste is die lacht. Grote zwarte ogen, diepzinnig zware leden, eerst een tijdje open, dan weer even dicht, zonder te beseffen, je bent niet echt verlicht. En dan zit je in de stoptrein en lees je het ochtendblad in de spits met koffieloze ogen, gelukkig die beker in de hand, bestaat de wereld uit geile koppen, peperdure sms. Tekent het leven zich af als een smakeloze cartoon, slechter dan het stripje uit de krant. Een kort bericht vertelt over kinderen die hoer of strijder zijn. Twee pagina's verder heeft een man uit wanhoop zich opgeblazen in een kleuterschool. Het is de meest bloedige zelfmoordaanslag sinds 3 dagen. Geschokt kijken de reizigers om zich heen, dat zoiets in deze tijd nog gebeuren kan. Het is verschrikkelijk dat gebrekkig materieel. 2 keer stoppen in een weiland is toch echt te veel. En dan kijk ik naar buiten en zie hem gaan. De boer, hij ploegde voort. Spoot nat over land, zat een stillende wind die waaide door mais en verloren bebossing, gevoelens versneden in kaas en verband dat mannen verplaatst. Strak in het pak, gejaagd door de angst voor het kind met vragen over aarde, de zon en de regen. Het land en het leven dat vader onwetend van koe en de bieten als biefstuk en suiker de hersens verlamt. Maar de boer ploegde voort. Spoot gif over land, vermoorde de bloempjes, verdoofde het kind dat in vroeger dagen dwaalde over velden, door groen over mand, terwijl het zocht naar de wortels van wijsheid, bron van het leven dat vader verriet op zijn weg naar de stad. Gejaagd en gedreven, misleidde verlangen in vluchtige beelden van een vrouw in zijn woning, verdwaasd in de ban van de drang te vergaren, in massa te vangen wat hij voelt, maar niet ziet. En de boer ploegde voort. Door zijn verleden van tarwe, rabarbe, roggen en vlas. Geen kind dat nog weet van vorst en de spruiten, de geur nog waardeert van vers gemaaid gras. Het geniet nu synthetisch, terwijl laken verdort. Geen mens die het ziet, omdat de brandende zon buiten de rokjes verkort. Dank u wel. David, dankjewel jongens. Eerste ronde zit erop. En we gaan even lekker roken, drinken. De bar is open. En de deur gaat hier open om te roken. En dan gaan we de tweede ronde beginnen. Hè? En dan gaan we gaan even luisteren naar Alex Franken. Nog eens te roken, hè? Drinken. Ja toch, hoe laat is het? Het is zullen we om 3:10 verder gaan jongens. Het ligt wel mooi op schema, hè? 3 uur, hè? Het is 3:06. 3:10. 3:05 dan, verder, kwartiertje. Voor ook een drinken, piesje. Ja? Ja. Alright! Misschien wel chill als we eerst even lekker gaan luisteren naar, naar de muziek van onze eigen poëziepodium, Bart. Alex Franke, hè. Is dat chill of niet? Zullen we het eerst even doen, jongens? Nee. Dit is van Alex, hè. Kut! Hè? Ja toch? Ja, daar hoef ik eigenlijk verder weinig over te zeggen, toch? Alex Franke. Dus voordat we aan de tweede ronde beginnen. Hij heeft kaartjes bij, jongens. Wie Alex Franke nog niet kent, ik zie kaartjes liggen. Alex, een hele... Heb je die zelf gemaakt, Alex? Ja, dat is duidelijk. Kan je gewoon bij Vista Print, Alex, 250 kaartjes. Voor verzendkosten. Voor 10 euro, Alex, heb je 250 kaartjes. Ja, ik kan het wel. Mooi, maar gevist dat vindt. Thuis wat voor, zeg Alex van. Dat klinkt goed. Oké, jongens, de haar is nog niet wakker. Normaal staat het altijd wat vieven. Maar goed, het hangt vandaag een beetje. Maar hij zelf is helemaal bij. Ik ga de deur dicht doen. En jullie geven Alex van gewoon een heel hard applaus. Ja, toch? Geef een hard applaus, Alex van.
een soundcheck, dus hopen dat het allemaal goed is. En als het niet goed is, dan ja, dan zijn alle ingang afgesloten. Pech voor jullie. Eerst wat ik ga beginnen is een nieuw lied. En dat heet Bloems Verbranden. Precies zoals de deur was, staat op de hoek op een volkplaats. Maar als
heel heftig voor zich uit te schrijven. Lacht een beetje om. Dat klinkt gewoon. Moet je die gozer daar zien? Waarop staat een gozer met een grote borst met haar? Hij dicht en zingt voor de dom, hij speelt gitaar. Thank you.
Archimon virtuoos. Er is geen ander woord voor. Nou, ik ga snel door, jongens. Ik moet beginnen de volgende. Nee, was er het laatst, weten we nog? Ik weet het nog. Dat was onze vuurspuurbroek spuwen. Dames en heren, een man die ook in het Sloveens acteert. Geef hem een applaus, David Boulay. Ja, heerlijk. Dat ik mezelf binnenkort acteur mag noemen. Hè. Dan recht ik mijn rug, schrap mezelf een mooie, dikke bril aan en kan me weer eens verliezen in een actrice. Zijn of niet zijn was de vraag, maar jij kon niet zijn wie je wilde, was niet wie je bent. Jij was dat kleine meisje dat zichzelf niet kent. Als jij maar wilde weten wie je was en wat je wilde, dan waren wij niet alleen geweest, maar konden nu nog zijn. Mijn lief, ik kan niet bevatten waarom jij mij nu alsnog de rug toekeert, terwijl ik bereid ben je iedere wang te tonen, alle klappen te vangen zonder te vragen of ik ze verdien. Je alle ruimte wil geven om te razen of als het moet in stilte te herkauwen, Spaans benauwd die klauwen te herleven die jou ooit grepen, maar mocht het ooit zo hebben geleken toch nooit de mijne zijn geweest. Weet toch, liefste, weet toch dat het mijn diepste wens is om samen met jou in soberheid te leven naar onze onuitgesproken belofte, gelouterd de versmelting tussen jou en mij, geleid door het besef dat wij straks samen niet langer twee hoeven te zijn, maar een aantal kunnen groeien naar een nieuw begin. Waarom? Waarom gun je mij niet de ruimte met de bewijzen waarin ik eerder faalde die ochtend dat ik dacht te bevatten wat jou zo bezig hield in die onbegrijpelijke wereld, beheerst door diep gevoeld verlangen naar alles wat verdween uit angst voor het dichterbij. Lief, nu jij me zwervend achterlaat, zie ik ze helder voor me, hoor. Die momenten dat ik me zo verschrikkelijk met beide benen op de grond waande, dat iedereen weer eens horen moest van mijn vondsten op het pad der deugd, die ik dan nooit aan je gaf. Maar je oplegde, terwijl ik me vastklampte aan jou. Onmachtig je oprechtheid op waarde te schatten, blind voor de twijfel die groeide, verdoofd door ogenschijnlijke rust die mij iedere dag weer zo druk deed lijken. Hier, buiten, alleen, in de stilte van het wat, omringd door dieren, je weet wel, van die wezens die je altijd hoger had zitten dan de mensen om je heen. Hier lijkt het nu veilig, aangenaam. Ik kan me zelfs ontspannen, even de vloed vergeten die me straks weer verzwelden zal. Ach, wat maakt het dan toch ook uit? Ik keer toch terug. Begin dan aan een nieuw leven. Als slak. Niets rest mij dan je achter te laten, nu jij van mij niet langer horen wil, je liever laat verdwalen door een mensenfluisteraar die zijn wijsheid van jaren vertaalt in overmacht en nu subtiel, maar resoluut je ziel verkracht en dat uitlegt als therapie. Geloof toch niet wat ze je zeggen, je hoeft het niet alleen te doen, je hoeft die andere handen niet te voelen om te leren. Wantrouw. Wantrouw het gesprek zonder tegenspraak. Wantrouw de woorden die de mensenfluisteraar sprak in zijn ijdel streven jou de kans te geven zijn vraatzucht uit te leggen als onbaatzuchtigheid en mijn barmhartigheid af te leggen als een last die van je schouders glijdt. Ik koos voor jou. Mijn wereld was voor jou. En lief, het spijt me dat ik niet eerder kon schrijven over jou. Het voelde steeds weer als blasfemie. Jij was voor mij het onuitspreekbare. Jij was, ja, je was. Ik viel van mijn geloof. Kan u eindelijk vertellen over jou? Ver weg in het duister dat iedereen overvalt, die jou te dicht nadert, verblind door het licht dat je liegt. Je versloeg me. Met zachte kracht en onderhuidse veeleisendheid verkleed als lieve lach.
Je gulle hand nu met mijn verlies gevuld, wandel je vastberaden verder op zoek naar verlichting zonder reflectie. Deelt je bed in stilte en geniet. Ik zal je met rust laten. Ontkennen dat wij het middelpunt zijn van elkaar is niet langer ketterij, maar een nuchtere kijk op zaken. Dank David. En dat was dik over tijd, hè, natuurlijk. Het was dik over tijd, hè, jury? Ja, klopt. Het is pas de derde ronde, hoor, 5 minuten, hè? Toch? Ja. Zijn we het strafpunt eigenlijk? Ja, hè? Dat is dan wel jammer, hè? Dat zijn we weer strafpunten dan. Ja, vorige keer was het te vroeg. Was je te vroeg vorige keer? Ja, dat was kapot. Oh ja, dat telt weer, hadden we gezegd, hè? Oh ja, nou jongens, ik weet niet of het klopt, hoor. Ligt het nog op volgende? Ik hoop dat het nog op volgende ligt, maar hij gaat, hij was nu, hè? Toch? Ja. De man van de langste bio ooit, dames en heren. Erwin Mulder. Ja, woe! 4 minuten, hè? Lieve God, hoeveel tijd hebben wij eigenlijk? We hebben al zo weinig tijd. Hoeveel ruimte is er? Waarom moeten we elkaar steeds weer voor de voeten lopen? Hoe groot is de wereld? O Vader, ik bewandel slechts bestaande paden om u te ontlopen. Maar eenvoud en zorgeloosheid zijn mij blijkbaar niet gegund. Ik zat in stilte scheiding aan te brengen. Frieken noemt men dat bij ons. Had niets te doen. Niemand om de tuin te leiden. Hopeloos ontspannen. Quasi onverschillig. Bij volle bewustzijn afwezig. Deed niemand kwaad. Legde geen opvatting op aan de werkelijkheid. Liet de dingen hun eigen vorm aannemen. Ging nergens heen. Hopend, wachtend, dromend. Viel er voor mij nog iets oorspronkelijks te verwachten. Tussen drankflessen zag ik mezelf zitten, verloren. Nee, het was duidelijk. Ik verkeerde in de woelingen van de grootste hartstocht. Een belangwekkende militaire romance. Anderen moesten dit beslist toch ook merken. Ik bekeek de meisjes, deugdelijk verpakt in katoen. Durfde ze zelfs aan te kijken. Keihard was ik als het lust. Liet geen moment ongebruikt in de kosmos verdwijnen. Dit alles volmaakt zwijgen. Toen gebeurde het, een zin. Vanuit het niets op mij afgevuurd. Heb je misschien... Een vrouwenstem glibberde mijn hoofd binnen. Ik stak haar sigaret aan. Ze noemde haar naam. Het kon zijn dat dit humoristisch bedoeld was. Voor de zekerheid glimlachte ik. Alles goed met je? Vroeg ze. Voortreffelijk, dank je. Geen obstakels. Geen oponthoud. Nee hoor. Gaat allemaal erg vlot. Nee, wat dat betreft niets te klagen. Zeg, het klinkt misschien wat duister, vroeg ik haar, maar mag ik uw adem slikken? Laten we afzien van elke seksuele handeling tot we die band die blijkbaar tussen ons bestaat zorgvuldig hebben kunnen onderzoeken. Antwoordde ze glimlachend. Ik glimlachte mee, niet te veel. Wou niet overkomen als een uitsloop. Meer zo van, ik lach met je mee. Ik voel op dit moment met je mee. Billy. Billy is de meest gek fantastische kleine lefgozer die je ooit hebt gezien. Zie hem daar op zijn gemak aankomen lopen. Billy zegt gewoon spelen. Billy zegt maak je geen zorgen. Het gaat Billy alleen om de klank en de oprechte uitbundigheid van de muziek. Zie hem daar op zijn gemak aankomen lopen. Het maakt zich niet uit als hij ernaast zit. Hij zegt gewoon spelen. Maak je geen zorgen. Liefde, daar neemt Billy geen genoegen mee. Hij stelt zich natuurlijk niet tevreden met dit oppervlakkige neuzel. Hij laat zich niet afdrijven op de stroom van onbenulligheden. Hij laat het leven niet aan zich voorbij gaan. Hij is geen armzalig uitvoerder van andermans plannen. Hij laat zich niet afleiden door zo'n sufs als het winnen van zijn brood. Billy heeft niet de technische benauwdheid van een geldverdienende muzikant. Zie hem daar op zijn gemak staan. Bekijk die vent eens even. Denk nou over zijn ziel. Billy zegt, laat het allemaal gebeuren. Bok maar een lukraak op de toetsen. Het hindert niet. Billy heeft het in de hand. Hij verrekt geen spier. Geen twijfel mogelijk. De hemel staat aan zijn kant. Hij is de ware kunstenaar. Eerst even kijken. Lieve God, geef me geen meningen. Geef me inzicht. Ik neem alles terug wat ik achter uw rug om heb beweerd. En oh ja... Ik ben helemaal niet stereotyp. Ik besta uit origineel samengestelde beelden. Ome Henk. Als Henk had geweten dat drugs illegaal waren, had hij het zeer waarschijnlijk ook gedaan. Henk zou keihard bergafwaarts gaan, maar uiteindelijk speciaal hiervoor opgeleide hulpverleners hem op weg zouden helpen naar de goot. Blijf in mijn rommelig leven kleven. Blijf door mijn zwervend bestaan zweven. We worden toch beide door gevoel gedreven. Blijf in mijn rommelig leven kleven. Sterven. Op het moment van sterven krijgt u te maken met mededogen. Wees op uw hoede.
Heb je nog lang of niet? Nee. Nou, nog 10 seconden, Mike. Ja, precies. Ja, van die korte had hij er nog wel 3 kunnen doen. Misschien. Tot voor de afsluiting. Hé, hey. Ja, we gaan nog een keer de volgende, toch? Hè? Geef een hartelijk applaus, de man met de trommelende comeback, dames en heren, uit Culemborg. Helemaal all the way uit Culemborg. Volkmar Suis! Ja, hij zei het goed, hè, Volkmar? Het is ook voor het eerst in mijn leven, hè? Ja. Nou, 2 zonder volop. De legende van een liefde. Er is niets. Helemaal niets. Ze hebben elkaar wel eens gesproken, maar nauwelijks van elkaar gehoord. Het gladde oppervlak van zijn innerlijke zee is nog niet helemaal ontlopen. De maan is vol en de lucht nog helder. De man heeft 1 hand aan het roer. Zijn niet meer witte hemd spant om zijn torso. Zijn bed staat met de klep naar achter op zijn hoofd. Hij is bijna vergeten hoe het voelt. Hij vaart langs de kust en hij kijkt naar de wolken. Die komen. De lucht dreigt te gaan vallen. Heel hard vergezeld met rommelende waai en lichtflitsen. De hemel krijgt de ballen. Zij draait zich om. Hij wenkt haar. Sprankelende ogen glijden over zijn goed uitgelichte lichaam. Ga je mee naar de film? Vraagt hij. Er verschijnt een vage glimlach op haar gezicht. De vrouw klimt in haar zeilbootje. Hij wiebelt wel een beetje, maar ze is niet bang. Ze komt hier al zo lang, voelt het. Het is zo vertrouwd, wat benepen. Ze heeft al enkele keren in haar arm geknepen. Is het waar? Is het niet waar? Maar het deed elke keer pijn. Haar haren vallen over haar schouders in een eigenwijze snit. Dat komt door dat lichtblonde streepje lokken, ziet hij. Hij houdt van vrouwen met pit, van die ruig uit de klei getrokken. En hij stuurt zijn schip haar haven binnen. De druppels ontmoeten sneller dan verwacht de aarde. Ze vallen op hem, ze vallen op haar. Door de regen drijven ze naar elkaar. De marktverkoopster en de assistentmensen van het depot voor kranten. Hij en zij, zij en hij. Ze komen thuis. Ben jij mij? Ik ben verstopt. In de lucht geklommen. Ik weet niet meer wie ik ben. De zonnestralen verklaren mijn wedergeboorte van rups tot vlinder als een tegenstelling. Zwart, wit, hoog, laag, rust in beweging. Ik ga op verkenning. Wat hoor ik? Wat zie ik? Wat ruik ik? Wat voel ik? Ik voel me eenzaam. Ik ben de weg kwijt naar mij, zo ontpop ik mij tot een sprookje, tot jouw spiegel, jouw lot. De omstandigheden veranderen. De drukte in mijn hoofd is nu om me heen. Ergens in mijn gedachten, daar dans jij de sterren. Daar is deze wereld voor mij, waar jij, ja, jij verdween, je gleed weg in mijn heerschappij. Kom, jij bent het, niet ik. Ik draai nog sneller dan de wereld mijn eigen rondjes. En ze kijken. En ze kijken en ze bezwijken. Zo teer en kwetsbaar maak ik mij vrij en vraag ik jou, ben jij mij? Zo heb ik mij gevonden. Mijn verlangens worden rustig, mijn gedachten beheersbaar. Mijn verschijning, mijn God. Constant, als een perpetuum mobile, draait mijn leven door. Eindeloos. Hey jongens, ja, bedankt. Volg mij. En ja, als ik even een huishoudelijke mededeling doe, jongens, tussendoor. De beelden van vandaag, die kunnen jullie allemaal morgen of overmorgen bekijken op poëzie.tv. Hey, op podium weer een beetje power, ja? En nou, dat deed je net heel goed, dus ik verwacht het in de tweede ronde, verwacht het gewoon weer, dames en heren. Geef me een, ja, dames en heren, wat wil ik nou? Jongens en meisjes, gewoon. Geef me nou een applaus, Melvin! Is er nou een gesteld van Melvin Eldik? Van hè? Ja, van Melvin Eldik. Woe! Het gedicht dat ik nu ga voordragen gaat over een zwemervaring.
Zwemmen in een openlucht zwembad. Een bad dat gebouwd is op de killing fields, de doden akkers, ten tijde van het regime van de Rode Khmer bij Phnom Penh, hoofdstad van Cambodja. Om het wat meer te betrekken bij ons Nederlandje heb ik de titel van het gedicht gegeven: Zomerbad Westerbork. Het kleine meisje aan de rand van het diepe bad zingt, neuriet en fluit. Zij fluit pas 2,5 maand, maar het klinkt nu al wonderschoon. Haar vriendinnetje springt in het water. Zij spat, zij lacht, eet een watertaart. Duikt door de gaten van een wormenkaas, eens de schedel van een led. Zij gorgelt bloed een beetje vermengd met onzichtbare jodenlijm, die smaakt naar verrotte blauwe kersen, eens geplukt in slavernij. Het is niet meer te zien dat hier eens lijken konden spreken en een lang verdwenen. Dode taal. De lente speelt in het peuterbad, vraagt om nagellak, dat vindt zij mooi. Haar zusje maakt vriendinnetjes met een ieder die woont op één. Lange vingers drijven in de fontein, een badder eend half vermoord. En mama? Mama spreekt zonder woorden, zij lacht, haha, zij lacht naar mij. In het gouden licht van de zomerzon mis ik een schaduw die van jou. Eens ingeklemd tussen de witte boom en reuzenberenklauw. Stemmen diep begraven in de velden van eer. Als ik hier door het water glijd, dan hoor ik ze steeds weer. Vier weer een wal, vier weer een waterval, vier weer een val. Het bad is een tranendal. De dood is hier geboren en zal hier zelf eens sterven gaan. De ijsjeskraam is gesloten, wel wat gek met het mooie weer. Ik eet een reep kwatta-chocola, wat gesmolten in het gras. De smaak is wat vreemd, het zou wel eens iets grillers kunnen zijn. Niemand heeft ooit geweten dat jij hier eens begraven lag. In het gouden licht van de zomerzon mis ik een schaduw die van jou. Eens ingeklemd tussen de witte boom en reuzenberenklauw. Stemmen die begraven in de velden van eer. Als ik hier door het water glijd, dan hoor ik ze steeds weer. Vier weer een val, vier weer een waterval, vier weer een val. Het bad is een tranendal. De dood is hier geboren en zal hier zelf eens sterven gaan. Alsjeblieft. Ja jongens, wie is aan de beurt? Ja, dan weet ik uit mijn hoofd. Stuur niet kijken. Nee, ik weet wie aan de beurt is. Ik zet de microfoon vast op de juiste hoogte. Ik vind het heel leuk dat ze hier is. En, ze is zich echt aan het ontwikkelen, hè. Tot podiumslevel. Vorige keer in Amersfoort ging het niet goed, hè Loes? Was niks, hè. Nu ging het wel tof, hè? De eerste ronde. Dus even twee applaus, hè. De tweede ronde. Loes Vlaming. Yeah. Ja, ik ben te baas. Ja, ik wou eigenlijk heel wat anders dan dat ik de eerste keer gedaan heb. Het eerste gedicht gaat over een beleving die ik had toen ik in Oostenrijk in een berg, op een berg liep en die mistbanken naar beneden zag rollen. Schrijf ik het gedicht Wit Wijf. Soms wentelend in je vlammen om te sterven, drijf je je lijf met stijgende kronkels, verkrampt en verstil je mijn adem. En als je op me toe komt, de gemakkelijkste weg kiezend over voor mij onmogelijk betreedbare paden, dan lik je mij met de toppen van je vingers. Verdikkend druil je om me heen als een plin die alleen licht van nabij doorlaat en je kust me.
hult ons samen in eenzame tederheid. En als je tweede zelf je narent en ze verblijkend ijl haar lijf oplost in mij en verstolt op lucht, dan huil ik en verlang naar jouw vrede. Een ander gedicht gaat over mijn verlangen naar zee en zeker als ik in het bos loop, dan krijg ik dit gevoel. De stilte van je stem. Urenlang peil ik gulzig je gedachten en weet dat ik verlangend hoop dat als ik zwijgend naar je kijk, jij simpelweg één moment kunt zijn. En dan praat je en legt jouw wereld uit. En ik veins geen liefdevolle aandacht, want omdat ik niet begrijp, maar ook niet wil, jouw woorden verstikken mijn oren. En 's avonds in een verlichte straat, een nooit gewisseld woord met buurman, een wens naar gekoesterde slikken, en steeds vermoord in dit bos. Wat de hei en al die kromme bomen doen mij enkel verlangen naar zee, snerpend zout en krijsen van meel. Want alleen dan hoor ik de stilte van je stem. En om toch ook nog wat vrolijkers tussendoor te doen, heb ik nog een paar andere dingetjes. Het eerste is een persiflage of een gedicht van Jan Engelman. Het gedicht Vera Janneke Plos, wat echt een klassieker is. Ik heb het veranderd in kerel en minuut of los. Je honger is hier, je moet wel gaan. Presentjes kun je laten staan, net als dat bosje rozen. Die stank van knoflook uit je mond valt niet op donker, maar op blond. En jij, je liet je toch niet lozen. Zag urenlang dat stom gezicht, ben nooit voor je gevlei gezwicht. Ik heb je nooit gemogen. Een vunzig voorstel in het bos. Jij wilde met me op het mos. Ga dan toch uit mijn ogen. En de favoriete klassieke dichtvorm die eigenlijk op het podium nooit hoort is een rondeel. Ik heb er twee meegenomen die we graag een keer doen. Onweerstaanbaar vroeger. Want voor een ander lacht alleen mijn lijf. Die knoop van binnen zullen zij nooit kennen. Laat mij maar in de waan het verwennen. Inwendig ben ik afgekoeld en stijf. Hoewel ik voor een ieder vrolijk blijf en aan mijn dansen zelf nooit echt zal wennen. Want voor een ander lacht alleen mijn lijf. Die knoop van binnen zullen zij nooit kennen. Voor iedereen een vlot en vrolijk wijf. Die onweerstaanbaar lachend aankomt rennen. Je kunt mijn echte ik niet eens herkennen. Ik zeg dit zonder dat ik overdrijf. Want voor een ander lacht alleen mijn lijf. En het laatste gedicht. Je hand op mijn huid. Leg je hand zacht op mijn huid, zodat mijn lijf zegt wat ik wil. Als ik in je arm kan schuilen, valt onrust van me af. Laat me horen wat je mij soms in waarachtig dromen gaf. Dan pas slaap ik bij je, zonder dat ik diep van binnen gil. Door mijn erfenis van tranen, het verleden maakt me kil, denk ik aarzelend dan echt zijn. Maar mijn ziel is enkel laf. Leg je hand zacht op mijn huid, zodat mijn lijf zegt wat ik wil. Als ik in je arm kan schuilen, valt de onrust van me af. Het is door je zachte praat en je strelen dat ik ril. Nu ik eindelijk kan rennen, opgezweept tot volle draf, stokte jij je kromp ineen, zodat mijn schoot geen toegang gaf. Laat mijn lichaam antwoord geven, maar mijn stem is nog te stil. Leg je hand zacht op mijn huid, zodat mijn lijf zegt wat ik wil. Big shit. Hè? Poëzie. Maar of. Laatste dichter, jongens, van de tweede ronde was natuurlijk de eerste dichter van de eerste ronde. Dat is wel tof, hè? Dat is. Het is pas je tweede slam, hè? Volgens mij, hè, Maarten? En nu al de tweede ronde gehaald. Dat is heel tof. Ja, toch? Nou, ik hoop het niet. Hé, hey, ja, je mag nog een keer geven. Een applaus, Maarten Schepen. Wow. Ja, het is
4 tot 5 is er gratis drank in het Mondriaanhuis in Amersfoort. Dus ik probeer het een beetje kort te kopen. Niet dat ik de jury dus. Dat kan heel goed. Maar goed, dan weten jullie dat. Dus vorige keer hoopte ik het wel en werd ik het niet. En nu hoop ik het niet en word ik het misschien wel. Dus ik zou bedenken. Wow. Misschien ben jij gewoon de jury aan binnen. Nou, ik weet niet. Ze waren toch hard, zei je? Broek uit. Nou. Nou, oké, zelfkritiek. God, als ik mezelf toch eens was, zou ik lachend ademen als een dode. Zodat niemand zou begrijpen hoe ver een mens bereid is te gaan voor een tosti. Ik ben de tostiman. Zo zal ik herinnerd worden in mijn dromen. Want er is meer dan één reden te bedenken om jezelf te verloochenen. Maar misschien denk ik wel zo, omdat ik weet dat er feestdagen zullen komen. Tosti or not tosti? That's the question. Verdriet. Ik ken verdriet, maar speel het niet. Herkenbaarheid. Men dacht mij te herkennen tijdens een donker uur op een onbewaakt moment, waarin duisternis mij gevonden leek te hebben. Een duizend dezelfde gedachten voor de jouwe. Weet je, ik zal voorlopig jouw persoonlijke cliché zijn. Punch drunk. Ze noemen me schiet graag, maar ik schiet helemaal niet graag, al is het wel vaak. Echte liefde blijft na een klap in het gezicht bestaan, zei de alcoholist naast me. Niet als eerste, maar als laatste. Het volgende gedicht heet eigenlijk ogen, comma, liefde, maar ik dacht van dat, om dat nou helemaal zo te zeggen. Maar goed, nu heb ik het toch gedaan, dus. Onze ogen hadden elkaar gevonden, met de snelheid van het licht. Toen kwam je gezicht. Wie ben je als iemand je vraagt wie je bent vandaag? In een ondergrondse droom neuken vieze homo's zonder condoom. Dan ontwaak ik weer als de jouwe en weet jij nog altijd wie je bent. Terwijl onze geheimen elkaar beter kennen hoor. Gebroken bloed. Bloed is dikker dan water, maar zeker niet dikker dan ketchup. Water smaakt vandaag naar gisteren. Ik ben net een gebroken laptop. Anders neem ik nog een koude douche of zo, kijk ik nog een film, trap ik tegen wat open deuren, vertrouw ik mezelf niet eens. Want kijk, soms weet je lichaam wat je brein niet door wil hebben. Mijn voorouders kenden immers deze chemicaliën niet. Maar ze hebben nou ook weer geen bezwaar tegen een dikke lijm goede speed. Ik weet niet meer hoe dit gedicht heet. Een eeuwigheid niemand kennen. Geloven in een beter bestaan tegen beter weten in, is het duidelijk. Dit is een rare zegening. Kreunende hoeken op de achtergrond sieren mijn aanwezigheid. Een kader om in te zoeken creëert een gesprek over het resultaat. Het overslaan van een openingszin terwijl ik praat, het overslaan van een plaat. Hoe klinkt mijn hoofd als het net zo leeg zal zijn als vroeger? Dikke shit. Vanuit het hiernamaals zou Pavarotti zeggen dat zout alle wonden heelt. En hij was niet dun, maar dik is een groot woord. 3 letters lang, zonder flauwekul. Maar jij bent ook maar een lul. Nee. Wacht even. Ik ben hier wel om vrienden te maken trouwens. Nou. Nog een paar. Door het vuur, om het uur, om het even. Voor hoeren, leugenaars, tollenaars en teven. Voor de rest van mijn leven. Ik zie haar op tv, ik zie dat ze kijkt. Ik hoor haar op tv, ik hoor dat ze zeikt. Ze zeikt op alles waar ze naar reikt en niet binnen handbereik blijft. Haar mond staat vaak open, lippen los en zacht. En dan kijkt ze naar me alsof ze op me wacht. Door het vuur, om het uur, om het even. Voor hoeren en teven, voor de rest van mijn leven. Was het, man. Ja, man. Oké, prima. Ja, jongens, dat waren ze. En dat waren twee enerverende rondes natuurlijk. En, maar ja, ik zie toch wel een duidelijke afsplitsing, denk ik.
weet het jury, ik denk dat ik wel enigszins weet welke kant de jury op zal gaan, maar we mogen natuurlijk geen speculaties maken. Jullie mogen allemaal stemmen, hè? En hier de stembriefjes en pennen. En jullie mogen allemaal stemmen op je publiekswinnaar. Iedereen mag één keer stemmen. En je mag ook op jezelf stemmen. Je mag op jezelf stemmen. Heb ik ook wel eens gedaan.